Ik heb iets leuks gehoord. Wist jij dat Beethoven doof is? Ja, dat zeiden ze. Over het algemeen is geweten, Beethoven was potdoof. En dan was hem dood. Eerst was hij doof en dan was hem dood. Dan heeft hem niks meer gecomponeerd. Er is wel een greatest hits nog uitgekomen, hè. Dat was een producer. Dat hem werkelijk niks hoorde, dat weet ik niet. Hè. Misschien lag hij met zijn oor tegen zijn piano, dat hem de trillingen voelde. Hè. Dat wilde zeggen dat, of dat ik dat wist of dat hem doof was. Wat was zijn laatste werk? Da-da-da-da-da, was dat dat? Was hij toen doof? Om muziek te schrijven heb je geen gehoor nodig. Hè. Mozart, terwijl een biljarter, schreef hem noten op. Je kunt in je kop door, Remy Passol. Het is niet omdat je niet kunt spreken, dat je niet kunt schrijven. Wat is uw punt? Het laatste dat hem gemaakt heeft hij zelf gedirigeerd. Terwijl hij potdoof was. Hoe hebben ze dat gedaan? Aba, als je de eerste violist in doog houdt, hoe dat hij met zijn stok trekt en gevolgd is een partituur en de rest volgt, dat is niet moeilijk. Ze kunnen ook met hun voeten stampen dat hem de trillingen voelde. Ik denk dat hij een mens gevoelig was voor trillingen. Nee. Nee, ja? Gok nog eens. Hoe kan hem nog dirigeren? Je kunt een stand-in zetten achter het orkest die dirigeert en jij volgt die. En het is precies of dat jij dirigeert. Dat is wat ze gedaan hebben. Neffen hem stond er een stand-in. Die kon goed in de souffleursbak zitten, hè. Dan zie je die niet. Een dirigent staat met zijn rug naar het publiek. Ja. Dus ze hebben gewoon een andere dirigent een meter achter Beethoven gezet. Ah. Die het wel goed deed. De mensen wisten dat. Ja, de mensen zagen dat. Iedereen wist dat Beethoven doof was. Gezien een dirigent hem niet omdraait tijdens de show, hebben ze hem gewoon achter Beethoven gezet en hij had het niet door. Ah, ja. Hij had het niet door totdat... Totdat die een dirigent een scheet liet. Dat kan, hè. Ja. Hij kan het niet horen, maar hij kan hem ruiken. Dat is niet. De echte dirigent heeft op een bepaald moment op Beethoven zijn schouder getikt. Waarom? Omdat hem een ander stuk aan het dirigeren was. Dat hem in slaap gevallen was. Omdat het stuk gedaan was. En de mensen waren aan het applaudisseren, staande ovatie. En hij kon dat niet horen. Wow, hij zag toch dat het orkest niet meer speelde. Hij ging er kennelijk zo in op. Si non è vero, e bene trovato. En als laatste feitje over Beethoven. Van waar is hij? Beethoven, van Mechelen, hè. Van Mechelen. Ik ben nog met hem op café geweest. Voilà, dat was de les van vandaag. Dan. Morgen leer ik u dat je koffie moet maken. Je legt 2 euro en je krijgt een tas koffie. Zeker! Koffie!